Ja, deze moest ik dus even hebben. Ja, moet die hebben. Ja. Liefde interview. De grote coureur. De grote coureur. Ja. En niet alleen met fietsen. Wat nog meer mee? Hij gaat door het leven als een wilde coureur. Hij wild wel. Ja, wel. Maar vertel eens. Eventjes vallen. Even paaltjes. Ja, ga maar voor. Ja, ja. Kijk, daar heb je het al. Dan gaat hij meteen in de spurt. Meteen er vandoor als er, pittige confronterende vragen gesteld worden. Ja, ja, ja. Maar die naam, hè? Ja, die naam. Die Rocco. Ja. Waar komt dat eigenlijk vandaan? Ja, dat is, hoe komt dat? Hoe is dat nou gekomen? Ik stond vroeger als klein manneke. Ja, wacht maar even, want het is natuurlijk veel betekenend, hè? Ja, toen klein manneke. Kleiner was. Toen je nog kleiner was. Ja, echt klein zeg maar, hè? Ja, ja, ja. En stond ik vroeger in de box en dan ons vader zette de muziek op. Ja. En er was ook een muziekliefhebber en goed hartvriend. Ja. En dan stond ik te springen en zei ik, Rocco, ik Rocco. Wat zei je? Ik Rocco, zei ik dan. Ik Rocco? Ja, omdat ik Remco nog niet uit kan spreken. Ja. En toen kocht ik destijds een Italiaanse fiets. Er was een aanbieding bij om daar een naam in te graveren. Ja. Ja, toen wist ik die naam gelijk, dan werd die Rocco. Ja. Zo is het geboren. Ja, er gaan eerlijk gezegd gaan hele andere verhalen de ronde over deze naam. Ja, dat snap ik. Het is een vrij bekende auteur. Ja. Auteur, je zou eigenlijk moeten zeggen... Acteur. Ja. Heel correct. Van de bepaalde actiefilms. Ja. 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 Ja, we zijn wel alle twee goed in conditie, dat scheelt. Alle twee goed in conditie, ja. Zo'n overeenkomst. Ja. Zeg maar, sindsdien is niet veel meer veranderd eigenlijk. Nog steeds ga je door het leven als... Die Rocco. Die Rocco. Het blijft, hè. Ja, je hebt de kleur eigenlijk. Hetzelfde op de helm, hè? Oh ja. Ja. Ik denk dat er straks misschien wat meer bovenaan gaat komen, dan zien we dan wel even. Ja, dat is goed. Ja. Zien jullie nog wel terug, hè? Ja, houdoe.